bij Japan en welkom bij een nieuwe video van Horizon Forbidden West. Ik ging Forbidden West zeggen. Vandaag gaan we verder wat we de vorige keer gebleven waren en dat was in een rare schip of wat het ook mag zijn. En we zijn hier vandaag met Varro en waar is Eren? Is Eren daarboven achtergebleven ofzo? The control console. To access the storage units. Can it tell us if the asset is in one of them? Bro, Oh, let's find out. bro. Ja, heel interessant. En deze man wordt geowned. Oké. Ik moet een code invoeren. 236 containers in storage. Please enter the container number you'd like to retrieve. Elle heeft ons legit, Elle heeft legit gewoon deze mensen nu vermoord voor een bozo. Wasn't there a number in the... Maar zie je het dood Ja, een getal in het noodsignaal en hoe moet ik dat weten? My god. Kasper, nu moet ik een getal gaan zoeken in een noodsignaal. 235. stress signal? You're right. I should check the log. Maybe this one. Was dat deze? Ik wil dat nu wel even gaan checken. Nuke hem. Die guy in elkaar geschoten. Pensativo. Que não lhe entendo. Laat me even. Ik krijg stress. Mijn gsm stopt niet meer rinkelen. Ik had het nooit moeten terugsturen. Maar dan voel ik me anders zo slecht. Oké, ik heb hem al af. Nothing. Hier is er ook al. 236 nee. containers in storage. Even Please enter the serieus. container error. Container Zijn ze allemaal dood? Maar hoe moet ik die code kennen? Hallo, je bent erg dan erg man. Wie? Die mensen zijn allemaal dood. Doordat Elle basically gewoon heel deze gang naar hier heeft gestuurd. Dit is echt gewoon easy deze game. Kom on! Ik ga met hem nemen. Waar moet ik die fucking code vinden? Dat was zo'n SOS code. Weet iemand waar dat die SOS... Ja, we blijven strijden, maar het lukt niet hè. We kunnen blijven strijden, maar we worden legit gewoon gepakt hè. Ik zweer je, kom zot. Wacht als je dan even voorraad. This easy? Dus mensen, ik ga even de vorige video moeten terugkijken, want ik herken dat getal niet meer. Wat een bozo. Was het 237? Was het 273? Weet ik toch niet. Allee, weet je wat, we gaan nog even 237 proberen. Ik hoop dat dat getal is. 236 Al bij dood. containers in storage. Please enter the container number you'd like to retrieve. 237 bestaat zelf niet. Ik typ 237 in en dat klopt wel, Kasper. Let's go. Aloy. Oh, ik zie daar iets dat we al kennen.
gedaan heb haar hebben. nu letterlijk Skin's like ice. een hond genoemd. Nu voel ik mij slecht. Wie? Wie denk Must have je? cut this from her head. Why? Yeah, I don't know, there's a reason why I asked him for. Amai. Nice kloon. Elizabeth. Apologies, I don't know what else to call Ik you. heb het ook gekloond, bozo. My name is Beta. I'm afraid I must be brief. I only have a few minutes before my keepers discover I'm missing, and I still need to remove this implant. I had hoped to find shelter with you, but if you're viewing this, I may be dead. Be careful when you take on Farsineth. They are ruthless, and they have Eleuthia, Artemis, and Apollo now. But at least I don't have the Gaia kernel to merge them with. Ik heb hier een zware hacken fucking 7v2 man. You must succeed. Oh, this was all for nothing. Good Mag luck, die gang in man. and goodbye. So she's... She's still alive. We need to get her back to... Zij leeft nog! Shit, they can fly. Amai, die kunnen vliegen. Aloy, can you hear me through this thing? What's Want die going guy on die now? legit een 1v1 houdt tegen mij, wat een bozo. Things just fell out of the sky. One of them is heading down towards En die you. gaat ook goed te voet The other komen, hè. one's Die komt waiting gewoon up op de here. voet van de bozo. We're coming Oké, up. die heeft een of andere een cheat glider deze bozo. Er zijn twee specters in de lucht gespaund, wordt Get her toen to net cover mij now. doorgegeven. En die zijn naar beneden aan She het vallen. stays with us. Zoals Oké, deze man heeft dan een cheat powers, man. Die heeft een fucking shield, hij heeft een glider, wat een I'll bozo. protect her. mijn glijden heb je dan nog niet. I should prepare to Ik, fight Spectre. nee, maar deze cheater wel. Can't let it get through to Varl and the clone. Bereid je voor op de strijd. Welke strijd? Waar is die poesie? Kom dan! Ik ga gewoon rond. We can get use of it. Here it comes! Maar die dingen zijn slijm. Ooh, ugly one, aren't you? Maar wat voor raar ding ben je, man. Kan je gewoon schieten met deze telen. Bozo. Maar die damage al. I should scan that thing. See if it has any weak spots. Nee, ik zit even vast in die steen zonder riel. Ja. Ik heb geen tijd om dat te maken, hè. Kom maar nu, hè. Hoe gaat het daarmee, hoor? Oké, ik wist niet dat die toren kon naar beneden staan. door een mega mantis, Kasper. Ik ben een dikke 1v1 aan het houden met 1 op 1 onder dat die gekke bol. Ah, maar die is nice. Die is easy, maar die is nice. That thing's quick. Die gaat van hier. Ik heb zijn helmet naar beneden gegooid, dus hij is dood, I guess. Alles. Oh, that helps. Ik heb een drankje opgedronken, dus why not? Alles is... De keizer. Kasper, de keizer zijn mega mantis. Oké, like what the fuck. Kill deze kut. Dank je voor de stuff. Ik ga best nu al die lichaam doen, dus why not?
ga gewoon een Blade gebruiken. Dus En ik vind het boze man, we hebben de beste fucking guy vermoord. ja, ik ben dood. Door deze rare springkaan. Deze springkaan is wel niet easy, maar die pusht hem in een hoekje. Ik kon niet meer weg. Maar goed, springkaan. Dat hebben we al gezien. I should prepare before the Spectre gets here. I can't let it get through to Varl on the clone. Nou, wat wil jij gaan preparen, mijn guy? Maar wat toegeven ze had de hacker raptor man. Allemaal kunnen misschien explosieve walrus. Ja, nee, ze heeft een ding. Here it comes! Ik weet niet wat dan voor is. En deze man nu zit de hand kwijt van de bootje. En deze man is legit dood van de bozo. Ooh, ugly one, are you? Toevallig die Varl opgedurmd is legit echt zo van I'm dead, sorry, I cannot help you. Haha. Maar ik die helm had afgeschud was wel veel makkelijker geworden eigenlijk. Like, die heeft me wel kanker veel man. I should scan that thing. See if it has any new shots. Get it then. Come on my level, baby. Be on my level. Die ridder is dood hè, die bozo. Giving up. Ook die ene priester is dood, dan de bozo. Is die priester dood? Ja, dat was goed. Die was zo van open die poort, boot, dus open die poort en die bozo die lijkt net op stuur. Ze wouden die poort maar niet openen. Ja bro, like, die zo weg mogen op, maar de ander niet. Casper, ik heb die rare springkaan zwaar Are you okay, vermoord. Aloy? Kut springkaan. Yeah, Hier is ze. I'm heading up top. Stay down here with the clone for now. Got it. I'll follow once the coast is clear. Oké, we moeten snel naar boven. Is dit video al bijna klaar? Die lichaam ligt hier nog steeds van de bozo. Casper? En Aloy steelt het gewoon. Ik moet nu Wat? vertrekken om die rare... heb je Erend gezien? Die met zijn bruin haar, die bleke man. Ik heb een dikke shield. baard. Die andere, die Varl. Gotta get back up top Eren. and deal with that other Die Spectre. gele. Nee. I just Nee. hope Aaron stays in Ja, cover. ze jawel. zijn... Ja, De die... ene ridder guy. Ja, ik heb die al lang Ja, gezien. ja, die zit ook bij ons team, hè. Al lekker. Van de bozo. Die was zo van ja, mijn been is dood, fuck you. Allee ja, Aloy was zo van fuck you, je been is dood. Het is nu alweer boven de 30 minuten en ik heb gemerkt deze vakantie gaan al de video's echt gewoon boven de 30 hè. Like. Aloy! Omdat het gewoon veel te leuk Aaron! is. And the Om Spectre's één tugging kleine kut te sails in. worden. It's got me pinned down. Hang tight. I'm almost there. Just hurry. Spectre, dus die Russische springkaan zit die redden, That doesn't dat sound jij hem good. noemt, I gotta get to te Aaron. vermoorden. Maar ik dacht dat die ridder, die basically die ene ridder guy die ons niet laat naar binnen, was dat niet een of andere leider? Die had bruin haar I'm en here. baard. Was dat niet de leider? That thing's shooting down the center. Die ene bozo, die ene ridder die ons niet naar buiten wil laten. See what I can do. Nee, maar omdat hij ons kent, heeft hij ons geholpen. Die Spectre Nee, heeft niet ons die, maar ik gestolen. praat over zo die andere, zo die ene die daarboven met de priester zat. Next day I could fly a fire. Dit is wel een andere duo. Like, ik dacht dat het de leider was en like, ik vind het zo hilarisch dat like, niemand keert over dat die guy dood is. Zo, hè. Die gast heeft mijn zuuraanval gestolen. Casper, plaats een val voor dat kutmonster, hè, dat in één keer sterft. Wat doe ik hiermee? Die schiet om die bal dat ik dan aan die bal op me heen. Nu zijn we met Bro, heel veel stof ligt hier nog, hè.
Kijk, ze er allemaal staan, dus dat dan opgegeven. En nu kan ik gliden met het ding. Deze Ik glide. Ik heb bozo dadelijk is. Ik heb een dikke glider gejat van een of andere dude die ik heb gekillt. Maar ik denk toch wel dat die wel kan eindigen. Ik hoop dit leuk van een like me zeker wel. Zie ik weer terug bij de volgende video. Momenteel nog aan het looten voor. Allemaal shizzle aan het looten voor dat ik ga saven. Ik ben die gast gewoon, die reuze springt al aan het doden. Hou. Reuze. Ik heb bozo ook hebben vast vermoord. Maar nee, daar staat ook een fucking machine, een reuze monster. Laat die reuze Nee, maar ik heb een vos vermoord. Easy vos. Maar nee bro, ik wou niet. Maar bozo, ik wou niet zweten. En uw kant. Ik heb daar nu even gestopt. Gewoon dit hier bukken. Kan ik niet? Like legit, Ellie heeft gewoon kanker bij man vermoord. Dat is echt zo sad. Even dat die mensen zouden kunnen surviven, deze, like, op een bepaald moment kwam er een cutscene die legit deze mensen gewoon ook dood te doen. Dus. Aloy, Dat kan basically geen effect op ofwel je die nu echt zei, of ik nu echt zo pro was dat het echt niet eens kon negate worden of zo. Long story. Of niet, like, ik had niet echt veel effect ermee op. she needs a healer. We need to get her back to the Maar ik base zie wel de grootste immediately. cap in deze game dat sommige dieners toch wel een of andere speer in zich hebben, maar like, het is wel duidelijk geweest dat ik Stalin killde, dus like, this game nightmare. You two go on ahead. I need to take another look at that weapon. Ja, ik save en dan ga ik video's uploaden. Let's go, de beste ding van het fucking film. If I can figure out how that thing Dat is echt het works, saaist. maybe the Zeniths won't be Ja, so no shit, invincible verstand after all. sarcasme niet zeker? Jawel, maar Casper. Ja. Kill ik die bos, maar ik die paard niet oppakken door een cutscene. En bozo. Ken je dat? Ah jawel! Maar Ik denk de laatste keer dat ik zoveel kankervideo's had gevonden en dan begon ze up te loaden was bij Uncharted, als ik me niet vergis, wanneer die marathon was van Uncharted 4. Bij mij sowieso FIFA. Er zijn nu al sinds 4 video's, like, de video van Uncharted duurt 16 minuten, like, algemeen, like, is goed aan de ene kant, aan de andere kant is dat slecht, want, like, uiteindelijk voordat ik op kan zetten, dat is natuurlijk ook weer even een tijdje, want ik moet dan laten eerst die ene uploaden dat het niet dood lijkt. Maar ja, bijvoorbeeld. It's better than nothing. Ik heb een soort van random bol meegenomen. Hopla, dit gat was wel nice. I need to get the weapon fragment to Gaia to analyze. If we can replicate it, maybe we'll have a way to defeat the Zeniths. I should check on the clone too. Varl, where's our guest? We're in the maintenance corridor below the control room. Welcome back. Ik Alle ga eerst video's even zo met niet. Kaya praten. Aloy, Dat is niet I see fucking we have a new makkelijk. guest, Like, Jin of the transmission. dat neemt ook kanker voor energie, hè. I also recovered this. The Oplet weapon it op was wat je part of zegt, somehow like- stripped a Zenith of its shield. Dat is ook wel één But ding. it malfunctioned and blew up. Like, sommige mensen kunnen dat niet in deze If we can part, dat is recreate wel the weapon duidelijk. and improve it, maybe Wow, we'll gain wow, the upper hand on the wow. Zeniths. Like, sommige, like, I will scan die it. gesmaakt toch wel
kinda veel energie inneemt, en zeker als je dan moet letten op je fucking woorden en al. Like, sommige mensen kunnen dat dus totaal niet. By combining the results with data from your Ik wil gewoon focus, niemand Lucas denken, kan want dus als een ik woord iemand was highly denk, dan denkt advanced, iedereen mee, snap je? comparable to Zenith technology. But not how it worked. Did the explosion corrupt the data? It was only a catalyst. The moment the weapon malfunctioned, it appears a command executed to purge all data within its core. Ostensibly, this was to prevent the weapon's secrets from falling into enemy hands. Whoever designed this weapon knew how to cover their tracks. Silence. Silence. Based on your data on him, that is my conclusion as well. And he's not gonna cooperate with us. Well, Silence. it was worth a shot. But that's not all. The Zenith got Eleuthia, along with Artemis and Apollo. That is unfortunate. However, our original plan remains unchanged. The two remaining subordinate functions should increase my heuristic processing density enough to absorb Hephaestus. Right. One problem at a time. Well, I guess I better check on the clone before I head back out there. Yes. She retreated to the maintenance corridor directly below us. Varl is with her. En maar die Varl is bezig met a lot of chickies. Het gaat niet zo Thanks, goed guy. met zijn relationship dan, zo. So this Hephaestus, she's like, Aloy! Glad you made it back okay. She panicked after waking up and stumbled down here. I thought it best to wait for you. I'll talk to her. Hello? It's Beta, right? My name's Aloy. What's wrong? Is it your injury? Simulacrum withdrawal syndrome. I don't understand. Sudden removal of a neurologically integrated data device. The brain, especially the cerebellum, goes into a kind of sensory freefall. Everything real feels unreal. Distant. Is there anything that can help? Do you have a focus to spare? It's primitive, but I can make it work. Yeah. Hoezo is dat? Booting up. So, Aloy, Dus dat van je kende ik genoeg I Candy zat om die suppose fucking you Yango's te evolven, want you krijgen and fucking Zenith? shield en Yango's in de Why ochtend are moet they here? evolven. What do they want? Allee, ja, How wanneer did het they zon, like, But ja, let's start at the beginning. gewoon like, I'm guessing wanneer they de zon faked the schijnt destruction of their ship a thousand years ago? Kunai. that seems consistent with their behavior. They wouldn't want to be followed. So far, Zenith established a colony world after all. Yes, for a few hundred years, but it didn't last. Some sort of natural disaster rendered it uninhabitable. Eindelijk een rol gespannen, let's go, extra The rol. descendants of Far Zenith escaped a dying planet. And Ben now je they want to even claim rolled? Earth for themselves? Not their descendants. What? Not their descendants. It's them. The same ones who left Earth 1,000 years ago. You didn't know? How can they still be alive? They don't even look... What do they do to themselves? I believe it's a combination of pharmaceutical, cellular treatments, and technological implants. And you? Does that mean that you're... I'm not like them. I was made. On the way to Earth. On the ship. I spent years studying in my training interface, all so that I could serve my function. Access and control of the terraforming system. But why? What do the Zeniths want with it? When I discovered the Zero Dawn system had disseminated into its subcomponents, I thought my purpose was to fix it. But I don't think the Zeniths want that at all. I think they want to wipe Earth clean and start over. Wat? Dus zij is helemaal hetzelfde als mij? So the Zeniths want to exterminate life on Earth. That's what Gaia and I concluded too. But why? Why kill everyone just to take over? When they took me on missions with them, I saw how they
butchered. The tribal people we encountered. They didn't seem to care about a rejuvenated Earth, so I concluded that they must want a hard reboot of the system. Then they can redesign it to be exactly what they want. Mass extinction for their own comfort? Who thinks like that? Well, without their Gaia kernel, they'll have a hard time doing that. The Zeniths needed Elizabeth's gene print to access Zero Dawn facilities. So they made you. Trained you. And you went along with it? They told me I was born to interface with the Zero Dawn system. When we reached Earth, I pieced together what must have happened to Gaia and her subordinate functions. That's when I started to realize I wasn't meant to fix Gaia. That they must have made me so I could do what their remote extinction signal failed to do. Reboot Earth for their own benefit. So you know about the extinction signal? It was speculation, but the only logical conclusion why Gaia suddenly self-destructed after operating efficiently for centuries. Gaia would have only undertaken such a desperate course of action if it had detected a threat to life on Earth that was more dangerous than ceasing function altogether. I should have realized that she would also order the recreation of Elizabeth Sobek to rebuild her. Yeah, well, surprise. So we're dealing with the same Far Zenith people who once lived on Earth. What else do you know about them? They were some of the most affluent and powerful people on Earth. They controlled almost every major resource, every industry. Gerard commands them. He's the one who decided to set up a base. The others, Eric, Tilda, Verbena, they resent his authority over them, but in the end, they always do what he says. Eric. He's the one I fought back in the Hades Proving Lab. He enjoys hurting people. Yeah, I know. You mentioned the Zeniths set up a base here on Earth. Where is it? Off the coast, I think. Whenever I had to go on missions, I was transported inside of a Spectre drone. I couldn't see anything outside. But I did overhear the Zeniths talking about it once. They were discussing setting up a perimeter energy shield to repel the local fauna. I'm certain they have other security measures. Spectre patrols, machine wars. It must be impregnable. What's inside the base? Launch facilities, so they can shuttle back and forth to their ship in orbit. Plus, infrastructure to gather materials and fabricate anything they need. Are there more Zeniths than the ones you met? I'm not sure. I suppose there must be more of them in the base or back on the ship. For all I know, there could be more of them out in space. Other survivors of the colony. How did you escape the Zeniths? Before the Hades Proving Lab, I never thought I'd get away from them. Even if I were to run. I'd never survive on my own in the wilds. Then I saw you. And I thought that maybe you could help me. So when the Zeniths pinpointed Eluthia's location in the biomedical research facility, I saw an opportunity. You said you saw an opportunity to escape when you went to capture Eluthia. What did you do, exactly? Whenever I was taken out on a mission to recover a subordinate function, only one of the Zeniths would go with me. The one the rebels killed, outside the facility. Verbena's dead? How did they bypass her shield? I'm looking into it. But you were talking about your escape? Well, when it was time to use the Zenith's transmitter to send Eluthia back to base, I also sent the encrypted transmission. Then I distracted Verbena long enough to seal myself in the ectogenic chamber, altering the facility's log so it appeared that there were only 236 containers. And the Gaia root kernel? I told them I could capture Eluthia faster if I had it with me, and they believed me. Well done. She's very smart. I like her. You said the Zenith's colony in the Sirius system was destroyed. Casper? What happened? Ik heb hier letterlijk All I was 2 ever told was elo's that a voor natural mij. disaster forced them to Van leave zit- Sirius. I've speculated that Kijk it was wat. an Elizabeth extra Sobek, solar wij zijn dus object de or eerste kloon en cataclysmic iemand seismic die event. tegen Or dat de maybe wereld even an wil abnormal laten violent coronal rebooten, mass ejection hebben from nog een Sirius kloon A. gemaakt. Dus ik The zie Zeniths 2 never dezelfde told you any personen, details. They said 2 the only thing dezelfde that mattered was stemmen, that they die survived. even slim zijn. First Earth, 1,000 years ago, and then
Hello heeft niet echt een brein als ze niet weet wat een SOS is. Maar dat is een signaal van vroeger. You said you were Wat dan born niet meer wordt on the way to gebruikt. Dus Earth. niet. In an artificial womb, I'm guessing? Ja, The wel Zeniths bozo. had an ectogenic Zee. chamber Dat aboard the wordt ship. hier niet meer gebruikt. An updated version, the Zee one you wel. found me in. They must have used I a see. stored sample of Elizabeth's DNA. I doubt Elizabeth would have let them take her DNA. Do you know how they got it? That wasn't part of the archive I was allowed to access. Het archief. You said you spent years studying in a training interface. Was this archive you mentioned part of that? But only the parts I was permitted to access. Aristotle and Aspasia, the avatars of the archive, would assign me learning modules and evaluate my progress. Wait, those names. They were designed to be the virtual guides for the Apollo database. Before Ted Farrow purged it. The Zeniths have a copy. So it still exists. And you got to learn from it. Only what was deemed pertinent to the mission. If I requested information outside of my parameters, my tutors would deny it. To have all that knowledge, just out of reach. Ah ja, Aloy heeft nooit kunnen leren. Maar hoezo ben je dan zo slim? Alright, I think that's enough for now. Do you want to come upstairs, or... So how long? You know, Maar you're hoezo in is ze time. slim als ze niet weet wat een How long SOS is, before bozo? Gaius fabricated a machine army to defeat the Zeniths? How did you know... Even dat er nu 50 strategy, jaar na is, dan denk ik Well, fucking I als ze still slim have zou to zijn, get zou je 2 weten more wat subordinate SOS is. functions before Guy is powerful enough to absorb Hephaestus. What? You don't have Hephaestus already? Guy is still figuring out how to capture it. It's not confined to a single... To a single location, of course not! You didn't even know who the Zeniths really are. You were supposed to be further along by now! Coming here was a mistake. They're gonna find me. They're gonna find this place and take me back. This was all for nothing. They're not going to find us. Guy is using Minerva to mask our location. What difference does it make? You're too far behind. We're never going to beat them. Everything. Everyone. They're gonna die. Hey! Calm down. You're My here now, God. right? So is there anything you can do to help? I have certain knowledge sets. And given your state of progress, expertise you probably lack. Geoengineering, of course. Computerwetenschap? physics, biology, Dat doen wij chemistry. echt computerwetenschap leren. Well, Easy. see if you can do something with that. Talk to Gaia. I'll check on you later. Oh my En dat heeft wel god. duidelijk nodig. Die wil mijn leerkracht zijn. How'd it go? Bozo. Her injury's not that bad, but I think she regrets coming here. Feeling might be mutual. I'll come back later and talk to her. Oh, See if I can learn anything. Let's see. So I guess we won't be making use of Simon's weapon. And now there is another clone of Elizabeth here with us. Casper, raad eens waar ik naartoe moet. Naar de hemel. Naar Poseidon. Leuk! Ja, man, die bestaat echt. Good job, good job. De Zandzee. Ik moet naar de Oh, hij is de- woestijn. Wat is de brein van die spel? De hoorden van fucking Grieken die langer bestaan dan fucking mensen op aarde. Like, die shizzle bestond al langer. En dan weten ze wel wat dat is, maar ze weten niet wat een fucking SOS is. Wat een bullshit, man, wat een bullshit. Waarom moeten we nooit over fucking water reizen met Ellie? What the fuck? Is alles bij elkaar of zo? Wat bedoel je? Als man. Like, we moeten nooit over het zee of zo, hè? Het is like, blijven we in één land of zo. Dit is heel Amerika aan elkaar, hè. Maar dus basically daar ergens verderop kunnen er nog meer fucking landen zijn die basically nog kankerdere fucking robots hebben. Kan. Maar we gaan wel over water mogen, hè. We krijgen een hele onderwaterwereld, hè. But I can't Onder let water, it distract niet over het waterbos. me. I still have 2 more subfunctions to get. We gaan alleen maar kunnen zwemmen. Ze boten hebben niet in deze game, Casper. Het is geen Uncharted.
Een boot ga je Ik- nooit in deze game varen, maar ik moet even deze video afzetten. Dus vond je deze video nou leuk, like en abonneer zeker. Dan zie ik jullie in de volgende video.